En ik zei, Jim had nog Ja, mijn jurybril ook. Ja, de jurybril. Willem, ja, ik heb hem. Nou, kijk op mijn jurybril. Kijk hem Ik bij. wil echt zo'n bril. De laatste die had heel veel fans bij, jongens. Goeiemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekenvlog. En het weer een week, maar van alles en nog wat. Allereerst mocht ik mijn jaren naar de try-out van Bregen en Vrijheid bij Dokkum naar Silm. Maar jongens, het wie wil wat mijn vlogcamera gaan steken. Drama vanzelfs. Gelukkig hier jaren de oplossing. Tante had toch echt een mobiele telefoon. Zij is het. Dus het is wat als het je wen binnen van mij, maar er ben wat beelden maken met de mobiele telefoon. Maar wat wie het een prachtig mooi stuk. Ik zou zeggen, check maar even. Nou goeie. Ik ben hier te jaren met Jara bij de Dokkum naar Silm, want wie mij hier bij de try-out wezen van het jeugdtoneel en het toneelstuk heet Bregen naar Vrijheid. Bregen naar Vrijheid. En wie hebben we nog iets stukje opzocht, want dan weten we een beetje waar toe gaat. Vertel maar, Jara. Oké. Bregen naar Vrijheid vertelt het verhaal hoe twee beste vriendinnen uit Dokkum naar Silm. Ben nog maar. In oorlogstijd bedaarje ze van het ene spannende avontuur in het oren. Opgroeien in oorlogstijd is net eenvoudig. Hier en dan net als de band echt nog onderdoeken matten. 4 van huis. Zullen ze haar mem even waarom zien? Nou, ik ben wel heel nieuwsgierig. Ja. En het allerleukste is, een bekende van u doet mij, want Femma had een van de beide haatral. Dus dat is wel superleuk. Dus wie mij bij de try-out wezen, wie zullen je wat shotjes zien van het theaterstuk. En misschien krijgen we Femma nog wel even en misschien nog wel wat oren van de camera. Want wie ben zelf uitnodigen, dus dat maakt vers wel even een slagje. Wie zullen ze opzieken, want wie ben nog een beetje wat zien we hebben helemaal te jaren. Hè? Ja. Dus, en wie binnen krekt op tiert, wie zal die kant op. Maar ik zou zeggen, ik neem je mee. Je mag wel heen jaren. En dan daar, hier omheen. En dan daar omheen. En dan daarheen. Ja, daar zie ik vlaggen. Dus ik denk dat we op een goede rij binnen. We zijn echt nog 10 jaren. Ja. Ja, dat is heel het daar. Wassen? Ik begreep die net. Worst wassen? Wasser, zo'n wassen. Oh, wetter. De pomp is daar. Ah. Dit is soldaat mee van de hoes. Oh nee. Kom, die maakt je bij. Dit is laatst. Nou Jaren, wat vinden we ervan? Oh, het is nou pauze, maar... Ja. Ik vind het heel leuk. Het is heel erg. krijgt of zit er een beetje bij in, zeg maar, spelen mij of zo. Ja. Dat ik heel goed spelen, het is goed te verstaan. De zin hebben we wel een beetje last van, hè? Dus met heel een beetje sassen. Ja, dat is wel... Dat is een beetje veel, maar dat doe je net zo vol hoor. Decor is heel cool, ik kan draaien worden. Ja. Dus dat is wel echt super cool. Wie nog even een glasje drinken en dan gaan we aan naar het tweede bedrijf. Een bakje koffie. Lekker. Nou, we kunnen nog even lekker boet zitten, ja? Ja. Mooi daar. Hey, hallo. Ik doe het even zo, want mijn vlogcamera is stikken. Dus ik met mijn telefoon aan. Maar wat leuk! Ja. Wat super knap, hé. Hoe vaak ga je hem oefenen? Want daar heb je in jaren ik wel heel nieuwsgierig bij. Ik denk in de 30, 27 keer tussen. Echt hier? En wat vind je nou het leukste stukje in het hele toneelstuk? Ik denk dat het in de tweede helft komt. Oeh, dat krijgen we nog, Jana. Oh, wat spannend. Nou ja, wie benieuwd naar de tweede helft en heel veel succes. En leuk dat we hem komen mogen. Ja. Zet hem op, hè? Ja, dankjewel. We moeten het denken, om wat misdenken. Maar denken onder vrede, onder leven, vrijheid en willen. Je man wordt ook deppen. En wie bleef vriendin onder oud en krakkenbeker binnen. Dat was de Liek-Duitse. Wie wist zussen van het lippen? Als we de strijd net doen gingen, kunnen we wist nemen naar huis. Kap de vaag. Kom daarvan. Op 400 meter van de post lijnen we de fietsen in de berm. Het laatste eind zijn we sloepen en kroepenmatten. Het doel is om de wachten oermaster in. En daarna de ziel en de brug innemen. Zonder kogel te broeken. Ik heb de meesters van de wacht stampen door de wei. Maar daarvoor moesten we wel tot stiekeltrier.
Als we de wachten pakken hier, zo'n ziets kan ik hem op een passen. Of ik net benauwd om te shitten, ja? Klinken mitrailleurs! Wat ben je nou? Ziets kan ik shitten, waarom? Ben je rustig? Ben je rustig? Ja, Ja, nu worden de gouden gurbes uitgedeeld. Kist invullen als het een 1 of een 4 vond. Wat hebben we voor keuzes? We gaan strieën min. Ja? Min, gewoon aardig, prachtig en poerbest. Nou, en wat voel je ervan? Ik voel me echt heel leuk, dus ik vind Dus wat geven we dan? 4. 4. Ja. Poer best. Hey. Super mooi, Femma. En het leukste stukje vond ik mij het hinder en onder het triatro. Hey. Super cool. Hey, tot een keer hè? Nou, dit wie het dan. Bregen naar vrijheid. Ja, wij hebben beide een 4-view, maar ik vond het echt super goed in elkaar zitten. En het decor weer echt heel leuk. Ja, ze draaien het weer en super goed spelen. Een heel mooi verhaal. En waar komt toe waar, Jaren? Driezen. En waar winnen ze? In Driezen. De Driezen met Bulten had ik Ja. net. Dus dat weer echt super grappig. Dat ze echt, dat is wel bekende plakken en naamjes is. Maar, dus dat wie wel heel, dat wisten we van tevoren net. Dus dat wie wel heel grappig. En Femma echt super goed dier. Maar eigenlijk alle jaar super goed spelen. Ik ga maar heel weinig flatertjes in de teksten yet. Dus ja, perfect. Dus we gaan hele mooie jongen gewoon en prachtig. Nou ja, al bij al is het dags nog slagen bij de mobiele telefoon. Maar ik ben wel wat onwennig met ik zeggen van mijn vlogcamera. Gelukkig baat dit net zo vaak. En jongens, verderop in die weken weet er nog heel wat leuks. Want je hebt laatst seizoen dat ik bij de audities weer van Sjong. En ja jongens, nou weer de finale in een neushoorn van Sjong. En ik mocht in de jury met Willem en Janneke. En jongens, wat weer het lastig. Maar we zijn er. Check maar even. Nou, hier binnen we dan de neushoorn in Ljout. En ja jongens, hier zit het van een jonge barre. Hier is de finale van Sjong. En ik hier al iets voorproefken natuurlijk, want ja, ik mocht bij de audities wezen. Dus ik ga er al even een keer zien. Maar ik ben heel benieuwd dat ze wat mij de adviezen die we toen doen. En waar gaat er met de prijs van trouw? Wie zal het zien? Ik zit in de jury te jaren met Willem Woutpiek en met Janneke Warringa. Dus het wordt vers gezellig en bij mij zit er een hele mooie jongen van. Ik ga er nog 10 Sjong in de neushoorn te Ljout. Nou, Martin zei Sjen, hartstikke leuk flesje water. Spring altijd in het jippen, want het onjippen doet namelijk tieren zeer. Zeist. Ik zit hier in de jury, ken je wat? Of ja, bij mij hier even nu wat tarrieren. En ik zei, Jim, Ik heb mijn jurybril op. ja, dat is jurybril. Willem en Janneke. Maar kijk op mijn jurybril. Kijk in Ik wil echt zo'n bril. Nou, Een mooi verhaal, want ik wist net dat er lichtjes in zitten. oh! Nee, serieus. Dus midden in de nacht, ik rijd nog even op bed en ik prong op 2 oren in. Ik is echt serieus. En mijn vrouw die schrok zich helemaal kleurig. Ja. Je geeft licht! Je geeft het. Ja, en ik wist het dus net. En ik dacht, waar hast het doen? Ja, jongens, en ik zei correct, ik ga natuurlijk alle finalisten als jongen. Ja. En Jim net. Nee. Dus ik zie dat ze wat met haar tips in haar. Ja. En Jim kon er blanco in, wat ook wel heel mooi is. Dus Ja, we zien wel. begin het beleven. Ik ga maar hier motto, blaas me van die Ja. jurytafel Ja. en dan haast won. Gaan we er zin in? Heel veel zin in. Begin ervoor. Yes. Zo. Dit is Jong, de 11e editie van Sjong. Wij maken er Jong een echt Sjongfeestje van. Ja, ben je hem er klaar voor? Die tekst is een goeie, dat ik in mij net goeie. Die tekst is een goeie, die jury die is lang het wies. Maar komt hem weer in de elke is de eerste prijs. Schuurt de Jong hier in de spot, dan hou je maar wat ik zo. Ja, maar een applaus. Hier is rood. Kom bij daar je viel, wie voort zo vrij, oh, dus jou maar nou niet aan, want ik jou maar onder jou, en als je bij mij bent, dan praat ik om mijn gevoel. Indrukwekkend, fantastisch. Ja, als eerste. Ik ga er maar even aan staan. Werd alles omdraaid in de muziek, komt het roer.
Ik doe die verhaal wel. En dat is natuurlijk mooi met de Friese taal. Want dat is Nederlandstalig. Ja. En dus ik weer onder indruk. Ja, absoluut. Dankjewel. Nou, wat een lekker commentaar. En dan gaan wij terug naar de tweede act. Laat hem lekker binnenkomen, laat hem die rijtje. Dit is uw veske, mijn vrede in de onrust. Misschien is het de wind die komt. Of is het die stem die in wie praat. Ik zie dat je hem nou een orenopstelling keert, vind ik heel mooi. Maar wat is het toch een prachtige tekst. Echt schitterend schreeuwen en die twee stemmen giet. Dan zie je even heel iets fout zien, maar je pakt dat feilloos weer op. En dat vond ik toch wel heel knap. En ja, ik vind het echt een prachtige noeming, maar dat echt heel mooi schreeuwen, dus chapeau. Ik ben een soort van verliefd op je twee stemmen giet. Ik kreeg er heel veel rest van. Dus dat is een talent. Het hoeft niet altijd weten van mij. Te maar merken, dat maar het sterkste. Het is lastig voldaan aan een titel als held van de ster. Geweldig. Vorige keer zei ik al van, dat is gewoon een artiest. Ik hield nou echt weer het gevoel, het is net of dus, het is correct of dus toen net mij aan een wedstrijd, maar zit ik hier gewoon naar een concert van dit te zien. Ik vergeet het bijna steeds. Dus door ik aan het spelen wist. Want ik luister naar een stem. En die combinatie is dat toch. Dat wie echt een perfecte combinatie. Ik denk dat een heel groot applaus nou wel op zijn plaats. De laatste act die had heel veel fans mee op het. Ik vind het al heel best, het is Bobby en de rest. Dat ik wat miste, wist ik zeker, want het viel nog als de eerste. Ik vind het al heel best, let's get it. Ik vind het al heel best. Ik vind het al heel best. Ik vind het al heel best. Ik vind het best. Dit is gewoon een hit. Joen had ik al bij het lezen en ik denk, Jim, ik al hier. Wat denk je hem dan? Ik vind het al heel best. Nou, dat? Ja, nee, Nou, we gaan alle size acts hoor. We gaan nu naar onze kleedkamer en dan zullen we in berieën. Want we maken een top 3 uitzietje. Nou, dat wordt nog wel lastig, maar we komen er vast uit en we komen aan bij hem waarom hij onze top 3. We binnen eruit. Ik zil weer rond en dan jij je met haar snack of wat. Treden, tweede en eerste mis. Ik ben de tweede uit Rikken, dus we gaan naar het podium. Ach, heen. Waar gaan we hier? Hoi. Hoi. Nou, wat vond je ervan? Leuk. Hartstikke verroringen, Sjoen. Zeker. Ja. Ze had toch wel uw tips oppakt, hè? Absoluut, ja. Ja. De dingen die we zijn, ik ga er absoluut Ja. stukjes weer om. Leuk. Ja. Nou ja, succes Haas. Dank je Ja, wel. oké. We zullen naar het podium, we zullen de prijs nu drinken. Ja. Yes, let's go. Ja jongens, vegenbar treedt daar aan echt nog op, dus dat is wel heel leuk. Nou, hier wordt alles opname. En ik ging naar mijn jurytafel. Je bezig jongens, je bezig. Cool, ziet er cool uit. De handen naar elkaar van Vegenbart. Klaar, 3 en 5. Van 1 miljoen en zo uit het bestuur. Ze slaan u zeer de ruten in, we schakelen de politie in. Want ze neemt nog maar een nutje, nog een schutje. Want de moeder Zit en Janneke. Denk je? Nou, ja, klaar. Ja, en ze hebben handen vol. De tweede prijs is voor Rowan. Nou, Rowan. Hij is nog een nummer 3 Alsjeblieft. Jongens, en dan komen we daar aan de nummer 2. Eigenlijk wie dit voor u wel unaniem. Zowel de eerste als de tweede. Wat Janneke, ik zei, treden wie wel heel lastig, maar 1 en 2 wie toch wel onduidelijk. En op nummer 2, ja, dat is toch echt een act
die het za de feesttent in kan, die het za, ja, nou je weet het al, hè. Jurre! En Luc Winskeman! Ja. Ja, je hebt echt stier als een hoes. Het vesten bloot hingen. Het is gewoon een geweldig mooi vesten. En ja, top toch jongens? Het bloed ingewikkeld. Kijk, toch voor de muziek, voor de stem, voor het spelen, voor de muzikaliteit, kiesmatten, dan is er voor ons Joert één winnaar. En je film al wat omkomt, maar ik zeg het toch maar even officieel. Dat is Max Wedder! Ja Max, ja Max. Wat meisje. Daar is een hele hoop vol met prijzen. Deze maar eens horen. Ja jongens, en het wie nog lang onrustig hier in de Neushoorn. Want wie het een allermachtigst mooie jongen. Ik ga lekker nagenieten. Max, de ultieme winnaar. Luc en Jurre, echt terug de tweede winnaar. En Rowan als derde. En ik nog de tekstprijs. Ja, prachtige jongen. Ik zal de hoes. Later. Nou ja, ik ben wel benijd. Vind je hem dit de terugte winnaar? Let het even weten. Van nou, wie dit de vlog. Ik zou zeggen, na je weekend weer. Vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenkom heeg. En via het net de chill app te downloaden van die tablet als telefoon. Want na het vlog. Hey hoi.